Debuut jeugdtoneel Oerlo. Plannen Dorpsplein Leunen. Het is vandaag 1 maart. Dit is het Pelemaasjournaal. Afgelopen weekend stond de debuutvoorstelling van de jeugdtoneelgroep in Oerlo op de planken. De jeugdleden van Oerazo hebben binnen een jaar de voorstelling Asseloeder zich meester gemaakt om deze zaterdag in de Linde voor te dragen. En dat was een spannend moment. Het was in het begin even wennen. Ze kwamen in het begin ook echt lachend op. En ze moesten natuurlijk wennen aan het publiek dat lachte. Maar dat hoort er allemaal een beetje bij en dat zien we allemaal maar verliefd. Dus. Op het begin trilde ik helemaal toen het doek nog dicht was. Maar daarna viel het eigenlijk nog best wel mee. En als je zo luistert, al die mensen in de zaal, krijg je dan geen zenuwen? Nee, behalve die 3 minuten voordat je op moet, dan sla je helemaal door. Een productie begint natuurlijk altijd met een verhaal. En Asseloeder is daar geen uitzondering op. De mederegisseur, zeg maar, die heeft het stuk geschreven, Harm Hebing. Heeft in het verleden voor het grote toneel zelf ook een stuk geschreven. En hij nam eigenlijk ook meteen het initiatief om te zeggen van ik vind het wel heel leuk om een stuk te schrijven. En daar is hij mee begonnen en ja, daar is dit resultaat uitgekomen. De enthousiaste kinderen konden zich inschrijven om mee te doen aan het toneelstuk. Zeer snel waren er voldoende acteurs verzameld. En omdat men de kinderen al goed kende, was ook de rolverdeling zo gemaakt. Wat is jouw rol? De verteller. En wat vertel je dan? Het hele verhaaltje, hoe het allemaal gaat gebeuren en dat ding. Astrid hoofdrol. En hoe vind je dat jij nou uitgerekend die hoofdrol mag spelen? Heel leuk. Ja, en wat moet je dan allemaal doen? Kun je daar iets van vertellen? Ik mag vooral schelden. Angsthazen, schijnlijsters, dan in die sportvervechters die niet op elk pijntje zeuren. Je mag altijd as. Ja, as. Amke en Marjolein zijn het er in ieder geval over eens wat toneelspelen zo leuk maakt. Dan kun je gewoon iemand anders zijn en je mag gewoon dingen doen die je normaal niet mag doen, bijvoorbeeld. Het is gewoon heel leuk om in de rol te kruipen van iemand anders. Dat is eigenlijk een beetje de uitdaging. En het repeteren is af en toe in het begin vaak moeizaam en op het einde is het gewoon zo leuk. En als je dan optreedt, dan het geeft gewoon een enorme kick. En ik denk dat het voor de kinderen precies hetzelfde geldt. Met 75 bezoekers op zaterdag en een uitverkochte zaal op zondag mag het jeugdtoneel spreken van een eerste succesvoorstelling. Na de opening van MFC De Bank in Leunen is de sloop van voormalig gemeenschap Huis de Brink de volgende stap van de herinrichting van het Dorpsplein. De sloop staat gepland rond augustus en mede hierdoor ontstaat er een open verbinding met de Albionstraat. We hebben in 2014 hebben we een nieuwe MFC gebouwd, zoals je erachter kunt zien. En de lang gekoesterde wens van het dorp is toch om de hele dorpskern een keertje aan te pakken, want het is oud. En het moet vernieuwd worden, dus dit was nu de kans. En in augustus breken we het oude gemeenschapshuis De Brink wordt afgebroken. Dus dit is de gelegenheid om alles te vernieuwen. Via een 3D-presentatie werd de Leunse inwoners zondag getoond hoe het nieuwe plein eruit komt te zien. Nou, de reacties waren goed. Er kwamen natuurlijk ook wat kritische vragen voorbij. Maar over het algemeen, we waren tevreden over de opkomst. We waren tevreden over de reacties, de positieve reacties. We hebben ook formulieren rond laten gaan om vrijwilligers te werven. Werden goed ingevuld. En men was vooral heel erg te spreken over de 3D-presentatie die vertoond is. Aan het plein zijn wel wat actoren gehuisvest waarmee in overleg moet worden gegaan. Ja, we zijn in gesprek met alle aanwonenden eigenlijk van het hele plein. Dat zijn de gebruikers van de schakel. Daar zit kindwereld in en de scouting en de ouderenbiljart zit erin. We zijn in gesprek met basisschool De Meent. Die willen ook nog wel wat uitbreiding van hun speelterrein. En we zijn in gesprek met de kerk om eventueel de bestrating helemaal te vernieuwen. Het Dorpsplein is volgens Rongen zeer belangrijk voor de leefbaarheid in het kerkdorp. Een mooi dorpsplein, daar kan van alles georganiseerd worden. Mensen kunnen elkaar ontmoeten. Voor verenigingen is het leuk, dus voor iedereen heeft het positieve gevolgen, laat het zo zeggen. Omdat het project ingeschreven staat bij Kern met Pit, moet het voor het eind van dit jaar gerealiseerd zijn.
De opening wordt net voor de kerstdagen verwacht. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht en morgen vroeg is er motregen te verwachten. Vooral in de ochtend is het flink bewolkt en in de middag kunnen er buien met hagel, natte sneeuw en onweer overtrekken. Het is overwegend droog en op de momenten dat de zon doorbreekt wordt het zo'n 8 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.